Marius, als hoofdzaal Marius. Toen van der betätigt hab, Hammerhahn, hier bij Struckland. Wel van jou wat merken, voor zo'n mensen wat we Zippelen leggen. Veel mensen leggen niet Zippelen. En dat heeft me leid aan gegeven. Van der we wat zeer schijnend merken van Zippelen. So ik koop die gleichen dort. En we hebben zijn wordt dat, juist dat eerste Marius, aber ik kan ergens een tijd alles eten. Schmeckt immer alles schön. Dankeschön, koop die gleichen dort. Okay, het eerste wat we willen doen is wel we dat saus merken, salsa, om de Zippelring aandokken. Hier hebben we wat kan de bakkeljan, waar dat zeer fijn trekken. Hier hebben we een lepel olive oil, schmalt. Hier hebben we een jalapeno, dat braucht niet maken, maar ik word dan. Hier hebben we 2 tenen garlic, gesnikt. Hier hebben we een halve theelepel basil, waar je dat hebben. En een halve theelepel oregano. En daar hebben we een halve theelepel zout. So nu wil ik je wijzen waar we dat saus voor maken. Dankzij. Oké, dan hebben we hier nu een pan gemaakt, zoals je zien kan. Het eerste wat we doen is dat we dat olive oil hier nemen. Oh ja, dat is zeer fijnheid. Zij hebben merken dat het rondom alle wegen besmurzt is. Ja. Dan doen we het wordt vielleicht een beetje spretsen. Dan doen we de bakkeljan naar dat hier nemen. Oeh ja. Dit is wat we noemen marinara sauce. Dat kan je ook even de kjese geven als spaghetti. Een beetje vlees erbij en dan als een stoot. Wow. En dan de peperschoten, die willen we ook nemen. Je durft de peperschoten niet nemen, ik wel. En dan dat chesnik, dat garlic, dat basil, halve theelepel, een halve theelepel oregano. Dit is dan nog Mexicanisch zo. Hier hebben we dan een halve theelepel zout. En dan brengen we het hier bij een simmeren, waar het groot met prizzelen deed. Voor about 10 minuten of zo. En dan hebben we met het eeuwig afhangen. En nu hebben we het hier een beetje bij een prizzelen. Dan gaan we het voor 10 minuten staan laten, kijken. Dan het staat eruit. Dan gaan we dat laten afteilen. Weer wel, eens je dan nog een beetje peper maakt, met grobe peper. Broeder was zeer fijn dergelijke, dat is richtig zeer schijn. Nu kijk hem al. Nu heeft dat hier van ongeveer 10 minuten, 12 minuten gesimmerd. Nu staat eruit. Dat kan je zo goed gebruiken te maken pizza abschmeren, wo was zeer schijn schmecken. So nu wou dat laten zo maar afteilen, en nu wou dat even merken. Heeft me zeer fijn gelegt, schmeckt zeer schijn, richtig zeer schijn. Dat kan je gebruiken, zoals ik al zei, voor spaghetti, voor über Nudeln schapen. En dan pizza abschmeren, oder brood, stakjes, breadsticks aandokken, te alles is dat. Zeer schijn het. Oké, dan wil ik je alles weten wat we hier te gebruiken. Hier hebben we een koffer meel. Hier hebben we 2 Zippelen. Je kan ook gele Zippelen gebruiken, wanneer je wil. Sogar rood blijven, wanneer je wil. Hier hebben we een ei. En hier hebben we kjeese. Je kan rode, gele kjeese gebruiken, zo'n kjeise is hier aan het leggen. En hier hebben we verschillende soorten chips. Papitas, dat is op Spanisch naam. Hier hebben we zo'n roofles, dat is overal met Hendrik daar maar zijn. Hier hebben we gewöhnliche chips. Hier zijn Cheetos en hier zijn Doritos. En hier zijn ze nog met ketchup, geschmack, flavor. So je kan dan zo'n chips gebruiken als je wil. So ik wil je nu wijzen waar we die merken. Dankzij. Oké, wat we nu doen is, nu hebben we de Zippelen alle wat een viertelzaal en kollas gesneden. En den kjese doen we dan ook zo vanuit een viertelzaal zo'n stremeltjes snijden. Dit is waar je jetzt halt 2 snijden, krijg je staat. En dan wil ik je wijzen wat we next. Daar hebben we die zeer zo breed gesneden als de Zippelen. Nu wil ik je wijzen wat we next doen. Oké, dan wil ik je maar best wijzen. Hier heb ik al 2 ringen, dus dat heb gestart met kjese te waschen. Nu waar de water met kjese neer staat.
En wanneer je er wel een beetje dikke kjeese dat je doet, dan moet je nog een beetje rumspelen, dat je er wel een schetsel vindt wat we krijgt naar een post wa. En dan de ware kjeese. Oh, bij ik wil zeggen, dit lijkt wat oberzeier schijnt schmecken. Ja, dat is een beetje spelen, want je dat schijnt je, dan wordt dat nicht te veel arbeid zijn. Dan, wir haben hier ein Teil, so ich kann sagen kann, dann ringen wir mal ein bisschen ein Puzzle, das wird so ein Topstahl, dort durch Pausen, das. Und da, das sind hier so näher, dort, ja, vielleicht noch ein kleiner Dreck, ja, du hast es dort. Ja, check mal dort. Ho, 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 ho. Na, wir haben noch ein klein bisschen Käse näher, du. Nu fehlt uns ein ganz kleines Stabseltje, will noch immer sein, du. Ja, check mal dort. Und dann, hier haben wir noch ein kleiner gefangen. Da, kijk mal. Oh, das ist noch te klein. Den wollen wir dann rausmachen. Und da wollen wir ein Gerät dran haben. Aber ja, das ist auch so, das ist ein bisschen praktieren, mal ein bisschen proben. Ja, hier haben wir, muss ich selbst, was du nehmen passt. Krack, so, kijk mal, das haben wir nu fertig. Nu wollen wir alles dort voll starten mit Käse dazwischen. Nehmen wir einmal den Gerätsten, da wir an der Bühne kann Käse rumfliehen. En dan nemen we de nächsten door neer, zo staat, dan war der Käse. Darum so ein bisschen doppelt ableiten, weil je wel een Käse. Wer der Käse gleich, kijk maar dort. Dan doe je de nächsten door neer. Ho, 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 dat wordt oberzeier schijnt. So, nu wordt alles zo staat, wat je wezen. Dan wordt het nächste wieder. Dan schijnt. Ik wil nog een geheimnis zijn. Dat moet je niet een Dieter zijn, want die een eng wie en die zich niet helemaal voets kunnen uitdringen. So, wenn wir hier so das Käse haben, und wenn das dann nicht korrekt passt, dann merkt ihr, dass es da 2. Und dann merkt ihr den passen. Und dann, da ihr da Käse nehmen, guck mal was wiesen. Und dann stehe ich hier lang und probiere einen Puzzle zu stellen, wie wir von der nach Holz jagen, durch. Und dann nehmen wir diesen hier, und wenn der zu groß ist, was ich sage, dann den das wieder aufmerken, den wird abdoppeln, dann stoppt ihr den da näher, und dann wollt ihr wiesen, was wir zuletzt noch der Top läuft. Das ist kein Trouble. Maar niet, die weten je zich aan, niet? Want die willen eng zijn, die zie ik in rood. Ja. En dan nemen we ons voor nog een klein wat een beetje näher passt, merken we wat er passt. Ja, krijg ze staat. Je harder merken. Ja, dan wat je dan doen, neem je een theepuller, dan van de zijde, dan spek je die in een beetje staat, spaal je die in de top. Dan kan je nog niet gaan en her eier je eten, dan moet je in de ruit nemen. Dat kan nog onmakkelijk zijn. Du, kijk mal dat. Ja, dan darf we hier niet nog lang fiddelen. Oké, het eerste wat we nu worden doen, is nu hebben we de Zippelring al fertig. Het eerste wat we hier hebben hier een plastic lush. Waar we deze roofless, we worden 3 soorten van die omjagen. Waar we de roofless hier nemen, en dan nemen we mijn grootmama eher wunderschönes Rollholz. En dan merken we dat er nur fijn. Nicht so fein als Pulver, aber doch halbwegs fein. En dan doen we dat in eine Schiebe nemen. Dit zijn dan de roofless. Wow, dat lust je da bezien. En dan wordt het nächste wie wir nach Doritos Nachos. Die kann dann so chips als gewählt, weet je. Eine gleich vielleicht met der, oder dit, oder dat, oder jant. Ja. Oh ja. Applaus met een fijn merken. Ja. En dan worden we dat aan een andere schief nemen. Dus dat waar we alle chips zoveel als kunnen wel. Wat immer jullie kinderen dan leggen. En dan moeten jullie kinderen nog een beetje verdorven. Dus dat waar we dan alle dit ook nog. En dan gaan we het even eruit merken. Oké, nu zijn we eruit om alles eruit merken. Hier hebben we geschleven het ei. Ik wil nog een beetje peper maken, weer wel kan, weer niet wel brukt ook niet. Zo. En nu zijn we eruit. Woehoe! Nu nemen we de zippelen. Het eerste wat we doen is dat we de meel aandokken. Anders sparkt dat niet. Kijk, ze staat even uitzullen. En dan nemen we, dat we de eieren aandokken.
Krijg ze stout, fijn uitzuilen. Goed, met oppassen. En dan doen we die met chips, ganz bebakken. Krijg ze stout. We kijken maar een beetje zien. Dan leggen we die hier in de ploot neer. De nächsten da waren sie immer das erste Mehl nehmen. Immer ein Mehl, anders wird das nicht backen. Das ist ganz fein eingesüdelt sind. Dann ein Eier nehmen. Die 10 Pülekjes, die holen sie fein taubpäckler. Da wird sie ja fein schaffen. Und dann, hier ist es dort. Ich habe 2 Stück von jeder. So, hier kann ich dann so eine Chips, das geht dann gleichen. Nu wordt die alles gestart. Dan willen we die bakken 360 graden Fahrenheit voor 15 minuten. Nu kijk mal, nu hebben we die alle eigen dukten eingezuideld. Met chips en meel en eier en alles. Nu zijn die ruiten aan de bakken. We hebben den oven nu opgehakt, 360 graden voor 15 minuten. En dan willen we die smaken. We hebben hier een plot. We hebben hier so wat ze naam parchment paper, zo'n papier wat ze gebruiken om aan de plot naar spreiden. En nu willen we die hier zo nemen. En dan na 15 minuten zal het zeer schijn rukken en zeer schijn smaken. 360 graden Fahrenheit. Den tijd wordt we nog onze Zippelring leren, voor ons hier nog een burrito opwarmen. Wou die nog te frühstück abheben. Okay, nu haben wir hier 15 Minuten gebacken. Nu zijn we rijp zum Abdaschen. Nu kijk hem mal. Wow. Ons burrito is ook heet. Schaubeln en kjjeese erbij. Nu werden wir uns eines, dass so scharf, dass sie sein. Den wird sie in einreden. Das kjjeese alles, das so fein verschmalten mag. Nu werden wir uns das Sauce da auch bei. Was ich gemerkt habe. Und da wollen wir eten. Das wird dann Frühstück sein. Zippelring en een burrito en dan dat saus. Nou ja, dan zal ik wel smaken. Wel, het ruikt schijn. Ik weet dat erst nog maar 10 over 8 maar is. Maar dit ruikt zo gruwelijk sehr schijn. En zoals ik immer zei, waar we dankbaar zijn. Gott heeft ons wat gezegend. Besonders 2 of 3 hadden we hier 1,5 Sal regen. Sehr froh und dankbar dafür. Und wir sind auch dankbar, dass wir eten können. Ich bin auch dankbar für all die Freunde, die mich hier unterstützen, mit den Videos klicken und die Comments, die die mir schicken. Das regt mich schrecklich viel. Und nächstes Mal, wenn wir einen Comment schicken, dann will ich dann lernen, von was für Land die sind oder von wo die sind. Das interessiert mich auch immer sehr. So, Dankeschön. Nu werden wir eten. Wuhu! Hier heute noch mit frischen Zippel geschnitten und Chives. Ich denke noch mal ein bisschen so eben, weil die frische Brezel haben, die dort geschnitten, dann wird sie eben. Klein bisschen Salz überstreuen. Und nu, weil wir das schmecken. Was? Oh! Wir haben es vergessen. Wir müssen noch weiter hier stehen. Schmacke abwarten. Und dann sehen wir dort das. Oh. Du hast noch einen. Oh, okay, da war noch ein. Bloß noch ein. Oh. Oh, nu was Frau. Okay, danke. Nu haben wir den Schmaker abgestartet. Und nu, weil wir. Oh, uns fehlt hier eine Gafel. Komm, gucken. Das sind dann die Zippelring. Maar dat is alles dabei. Für so eine Menschen wird doch nicht Käse lecken. Dann hier das Sauce, das eben. Boah, ich will nicht sagen. Merkt ihr doch. Dann die Burritos dabei, wenn hier noch 4 brune Eier bei werden, wird auch schon schmecken bei Käse hier von der auch nicht.
Für die Menschen, die das Zippeln legen, werde ich sehr froh sein. Ich habe 15 Minuten gebacken und es steht 20. Und es steht 10. Wir sind noch nicht ganz gut, so. Wenn die gleich ganz gut haben, dann dauert die 20 Minuten backen. 350 60 Grad. Was? Wow. Merkt ihr doch, ich glaube, wie wir nicht legen. Wenn die Zippeln legen, das will ich legen so. Weil die werden ganz gut haben, backt er für 20 Minuten. Das sind die meist ganz gut und er gleich den Knippe crunchy. Dankeschön.